bedoel, dat is de natte droom van elke producer of artiest. Liever een joen in de studio of een jongen in de kroeg? Hing het ervan ook weer veel. Als ik heel creatief ben, dan zit ik in de studio. Dan ben ik echt een soort kluizenaar. Maar ja, dat ik wel eens even wat te soepen in de kroeg. Dus ik denk wel dat ik van de studio ga, ja. Dat is voor mij net mogelijk. Jij en liever gewoon naar de kroeg. Nee, voor mij beide. Bij het dilemma, hè? Een studio dan. Dat was gelogen. Jij zit liever in een Jij zit altijd in de kroeg. Ja. Liever optreden in de kroeg of in een grote feesttenten? Dat moet feesttent wezen. Dat jou het zo'n kick. Wat er echt volle meesters stinnen, beuken. Ja, hoe meer, hoe mooier. Maar een kroeg heel compact en echt heel leuk wezen. Maar ook dan kiezen maar. Veel om een tent vol meesten, dat jou de meer de voorkeur. Voor mij ook de tent, ja. We hadden kunnen curry, het kind is niet eens killen. Het maakt het dus niet uit, wat houden we willen. Liever een eigen nummers schreeuwen of nummers van oren remixen? Eigen. Vroeger deden we wel volle meer covers en dat soort dingen. Maar de laatste tiert eigenlijk alleen nog maar zelf schreeuwen. Dat houdt wat meer een kick en dat is wat meer creativiteit zit erin. Dus de laatste tiert alleen maar eigen zooi. Ja, eigen. Sowieso vind ik het mooist. Eigen is het mooiste, ja. Liever een wereldhit haar die je zelf eigenlijk net zo leuk vindt? Of een hit die je zelf wel heel leuk vindt, maar die eigenlijk helemaal net goed luisteren wordt? Ja, wereldhit. Ja, wereldhit dan maar. Kist het me één keer doen? Eigenlijk doet het even. Ik bedoel, dat is de natte droom van elke producer of artiest om natuurlijk een wereldhit te hebben. Ja, ik een wereldhit. We zijn tegen bij je, hè?